Geef je moeder een klein deel van wat je verdient. Niet als er iets overblijft, niet wanneer je eraan denkt, maar vanaf je allereerste loonstrookje. De dag dat een kind begint te werken en zijn eigen geld verdient, verandert er iets. Ze voelen zich trots, onafhankelijk en capabel. Maar er is iemand die hen al lang voor dat eerste loonstrookje steunde. Die stopte met dingen voor zichzelf te kopen om dingen voor hen te kopen. Die het geld zo goed mogelijk liet reiken, zelfs als het niet genoeg was, en die zei: het gaat goed, ook al ging het niet goed met haar. Een moeder voedt kinderen niet op om haar te onderhouden. Ze voedt ze op om te vliegen. Maar wanneer dat kind haar vrijwillig zelfs maar een klein deel van wat het verdient geeft, is het niet het geld dat telt. Het gaat om het gebaar, de erkenning. Het is het: mama, nu ben jij aan de beurt. Veel moeders vragen nooit iets. Ze zwijgen, tevreden om hun kinderen te zien slagen. Maar van binnen voelen ze een immense vreugde als ze zien dat ze niet vergeten zijn. Want het gaat niet om de hoeveelheid, het gaat om dankbaarheid. Als zij jou als kind alles gaf wat ze kon, als ze offers bracht die je nooit hebt gezien, is het dan niet eerlijk om daar ook maar een klein beetje voor terug te betalen? Wacht niet tot ze ziek wordt, wacht niet tot ze oud wordt, wacht niet tot zij er niet meer is om haar te waarderen. Een moeder steunen maakt niemand armer, geloof me. Integendeel, het is een eerbetoon aan de inspanningen van iemand die alles gaf zonder er iets voor terug te vragen. En dat zegt meer over jou als kind dan welke woorden ook. Gewoon, pinzee.